Don't touch me. Don't touch me. Was jij nou de afleiding of zo? Of, nee, was je nou waarbij wij te maken krijgen. Ze hebben allemaal valse beschuldigingen gaan met de politie voor. Kijk, dit is waar we continu mee te maken hebben. Ze komen naar ons toe. Ik wil wel iets zeggen van de politie. Ik zat gisteren. Ja, dat had ik al begrepen. Mijn moeder, maar dit hier neem ik vast. Nee, maar goed, dit is wel waar wij dus al jaren mee te maken hebben. Dit is... Er komt straks nog eentje, die heet Jacobsen, M. Jacobsen. En die is al 14 keer gearresteerd wegens geweld naar ons toe. De aankomende 27 februari moet hij weer voorkomen. Heeft hij een 10 te knieën gegeven van 10 jaar, Palestijns jongen in de vlag.
tijdens een demonstratie waar wij hier stonden, is hij er tussen... Wat doet een Palestijns jongetje van 10 op een demonstratie? Er was hier een Palestijnse demonstratie met 200 mensen. Dus ouders nemen hun kinderen mee. Net zoals goed als daar ook Joodse mensen met hun kinderen bij de demonstratie staan. Dat kan er niet verboden zijn. Of is het nu de schuld van die kinderen? Nee, of van die niet. Ouders? Nou dan. Ik zou het wel zeggen. Als je een demonstratie voert, hou je kinderen gewoon thuis. Helemaal niet. Nee, waarom? Dat is toch waanzin? Je bent dat feesten dat er iemand voor de Palestijnen... er is een dansgroep geweest, er zijn speakers geweest. Oh, ik dacht zo'n demonstratie. Nee, dit is hetzelfde. Dit is ook vreedzaam. We doen hier niks mis mee. Heb je allemaal veel? Allemaal. Ik heb zelf bijna 100 gigabyte aan foto's en filmpjes hoge kwaliteit. Nee, ik had jou toch niet op de film gezet. Nee, alleen nee, wat je nu zegt, dat hoor je er wel op natuurlijk. Maar dat is niet... wat ik dus wil hebben is het geweld naar ons toe. En de vernielingen naar ons toe. Over de posters lopen, de spullen wegtrappen. Wij hebben zelf Joodse mensen bij ons in de groep zitten, uit Israël en uit Nederland. Het heeft helemaal niks te maken met Jodenhaat en al die waanzin die ze vertellen. Kijk, ga lopen ze weer over de posters heen. Horen zij nou daarbij? Ja, zo horen bij die gedaan, ja. Ik heb hier een brief, misschien vind je het interessant te lezen, die is nog van de meneer van de meneer van der Laan opgesteld. Wat ik geassesseerd heb, dat is eigenlijk belangrijk, maar je kan het helemaal lezen. Waar komt de politie nu? Die komt. Wij hebben schade, we zijn bedreigd, dus onze spullen zijn belast. Kijk, het punt is... Er staat hier duidelijk bij, houd 25 meter afstand tussen de twee groepen. Hun komen maar met die... Maar hebben wel toestemming. Ja, natuurlijk. In het eerste heb je helemaal geen toestemming nodig, maar we hebben het gemeld. En de burgemeester is van de hoogte. Ja, okay. Nee, wij staan hier, hun staan daar. Dat is meer dan 25 meter, dus er kan niks misgaan. Maar als ze bij ons komen en ze proberen op onze posters stukken te plakken of dingen bij te leggen met allemaal ontkenningen. Die foto's, de meeste van deze foto's zijn gemaakt door een fotograaf. Het is een Hollandse fotograaf die in Palestina die foto's heeft gemaakt. Maar hun beweren dat er uit Syrië zijn die foto's. Dus dat het allemaal gelogen is. Nou, je mag alles beweren, maar je gaat niet bij onze demonstratie jouw rotzooi neerplanten. En er staat hier duidelijk 25 meter afstand houden en dat doen ze niet. Ze komen naar ons toe en ze vallen ons lastig. Bedankt voor de... Ja... Als je nog een keer erover wil hebben, dan wil ik best nog een keer praten als het wat rustiger is. Maar ik ben nu ik ben eigenlijk voor de veiligheid hier ook, dus ik wil het vastleggen allemaal. Simon, ze staat op de posters te dansen daar.